Oh ja, mensen. Ik heb al drie keer
snel. Omdat ik blij ben dat jullie hier zijn vandaag. En als wij goed luisteren, horen wij precies ook jullie hartjes snel en luid slaan. En wij denken dat het hart van alle mama's en papa's, oma's, opa's, meters, peters, ooms en tantes, vrienden en vriendinnen die hier aanwezig zijn, op dit moment ook sneller beginnen te kloppen. Het is dan ook wel een heel speciaal moment nu. Wij zijn hier samen om te vieren dat Jezus een heel goede vriend van jullie wordt. Zijn jullie er klaar voor? Ben je jong of al wat ouder? Ben je groot of klein, dik of mager? Welkom zijn jullie. Hebben jullie dat goed gehoord? Doe met ons mee allemaal. Trek een vrolijk gezicht, lieve mensen. Jullie weten dat het feest is. Voel je hier gerust al thuis. Welkom ben je in dit huis. Sanne Goolstein en mijn lievelingsdier is een vlinder. Ik ben Stef Kremers en ik hou van gym. Ik ben Robin Helkers en ik ben een boekenworm. Ik heet Noutpols en ik vind het leuk om buiten te spelen. Ik heet Flo van Aas en ik hou van afspreken. Ik heet Roy Walters en ik hou van voetbal. Ik ben Mekke Makaya en mijn lievelingsdieren zijn poesjes.
Ik ben Brenda Wils en ik hou van mijn familie. Ik heet Jaar van de Vos en ik hou van jongensturnen. Ik ben Marjolein Habers en ik hou van dolfijnen. Ik heet Marieke Jansen en ik ben dol op mijn familie. Ik heet Nina Meeuwis en ik ben dol op winkelen. Ik ben Anneke Schoos en ik hou van zwemmen. Ik ben Jamie Peters en ik hou van springen. Mijn naam is Bas van Pol, ik word later keeper. Mijn naam is Angel Schoenmakers en ik woon bij mijn opa en oma. Ik ben Jesse Meversen en mijn hobby is voetbal. Ik ben Romy Verkoelen en ik hou van tennissen. Ik ben Lisa Mans en ik ben dol op mijn familie. Ik ben Juliette Harris en ik hou van konijnen. Ik ben Gina Baas en ik ben dol op honden. Ik heet Amber van der Leeuw en mijn hobby is turnen. Mijn naam is Kimberly Brouwers en ik hou van hondjes. Mijn naam is Jasper Smeet en ik hou van Lego. Ik ben Kans en ik hou van crossen. Mijn naam is Liliane Jatoevoens en ik ben dol op zwemmen. Ik ben Swan Krimmers en ik hou van werken. Ik ben Joël en ik hou van koeien en tractor. Ik ben Leeuw van der Been en ik hou van kiepen. Mijn naam is Jori Vaas en mijn lievelingsdier is de nachtvlinder. Ik ben Veerle Dijken en mijn lievelingsdieren zijn dolfijnen. Ik ben Job Bronkel en ik hou van voetballen. Ik ben Gina Peters en ik hou van paardrijden. Ik ben Pien Mertens en ik ben in grapjas. Ik heet Dennis Koenen en ik hou van de communie. Mijn naam is Jean-Leven Montfort en ik hou van vrolijkheid. Ik heet Vivian Koenen en ik hou van motorrijden. Mijn naam is Luca Meeuwis en ik hou van dieren. Ik heet Florence Leblanc en ik hou van apen. Ik heet Johan Palm en ik hou van moeder en vader. Ik ben San Meijer en ik speel graag op mijn PlayStation. Soms zijn we braaf, maar soms zijn we ook wel eens stout. Soms zijn we heel gelukkig, omdat u van ons houdt. Soms zijn we wel heel hulpvaardig en soms zijn we wel eens gemeen. Maar het vaakst nog zijn we aardig. Jezus helpt ons goede mensen te zijn. Dan doen we de anderen geen pijn. Weet u wat we zullen proberen? Lief zijn. Wilt u ons dat leren? Op een dag kroop een kleine gestreepte rups uit het eitje dat een lange tijd zijn huis was geweest. De rups keek eens om zich heen en zei: Hallo wereld, wat is het hier mooi.
geweldig. En oh, wat heb ik geen honger. Ik moet meteen wat eten. En het rupsje begon te eten. Hij at een blad en nog een en nog een. En het rupsje groeide en groeide en groeide. Tot hij op een dag ophield met eten. Altijd maar eten. Altijd maar dikker worden. Altijd hetzelfde. Ik ben het zat. Ik wil het niet meer. De rups verliet zijn plekje. Er waren zoveel nieuwe dingen te ontdekken. Gras, aarde, spinnen, kevers en noem maar op. De rups was erg onder de indruk van alles, maar toch was hij niet tevreden. Had ik maar een vriendje om samen leuke dingen mee te doen. Toen ontdekte het rupsje dat er nog meer rupsen op de wereld waren. En zijn hartje begon sneller te slaan. Willen jullie met me spelen? Maar de andere rupsen wilden dat niet. Ze wilden alleen maar eten en eten en groeien en groeien. Voor het rietig kroop het rupsje naar zijn plekje. Hij viel in slaap. Er kwam een prachtig dier met vleugels aangevlogen. Het rupsje werd wakker. Droom ik? Zoiets moois heb ik nog nooit gezien. Wie ben jij? Ik ben een vlinder. Jammer dat ik geen vlinder ben en niet zulke mooie vleugels heb. Jij kunt ook een vlinder zijn, hoor, als je maar wilt. Kan toch niet? Ik blijf een kleine rups. Hoe moet ik een vlinder worden? Je moet een kokon maken en je daarin verstoppen. Maar nu moet ik weg. Dag rups, tot ziens. In een kokon zou de rups langzaam veranderen in een vlinder. De rups besloot het maar te wagen. Hij ging in een boom hangen en begon zichzelf in te spinnen. De rups wachtte en wachtte tot hij op een dag een stralende vlinder werd. Hij fladderde door de lucht en zag een paar andere rupsen. Hé, jullie daar, kijk eens wat ik kan. Ik kan vliegen, ik heb vleugels. De rupsen waren zo druk bezig met eten dat ze niet eens de vrolijke vlinder zagen. Maar hij was zo blij omdat hij wist dat in elke rups die hij zag een vlinder zat. En hij riep heel luid. Stop! Jullie kunnen vliegen. Jullie kunnen vlinders worden, net als mij. Maar de rupsen waren helemaal niet blij. Ach, houd toch op. Dat is helemaal niet waar. Dom hoor, we blijven altijd in rups. We hebben haast. Ga nou maar weg, we hebben geen tijd voor die flauwekul. Toch begonnen de rupsen een beetje te twijfelen. Misschien heeft hij wel gelijk. Misschien kunnen we veranderen. Stel je voor dat we een mooie vlinder worden. Dat kan toch niet? Hij kleft er maar op los. Ik geloof hem toch wel een beetje hoor. De ene rups probeerde de anderen te overtuigen door naar de vlinder te luisteren. Maakten ze opeens tijd en zochten een plekje op. En kan je raden wat er toen gebeurde? Jawel, de rupsen waren stuk voor stuk prachtige vlinders. Thank you.
Ik wil geloven in een wereld waar het fijn is om te wonen. Zonder ruzie en zonder verdriet. Ik wil geloven in een wereld die God gemaakt heeft. Waarin alleen maar vrienden zijn. Wie wil daaraan meewerken? Ik wil dat wij samen die wereld kunnen bouwen. Een groene wereld met bomen en bloemen. Met vogels en vlinders, met een zon en lieve mensen. Die leven zoals Jezus leefde. Wie wil hieraan meebouwen? Ik wil geloven dat God ons zal helpen om goede mensen te worden. Mensen voor wie het echt niet moeilijk is om vriendelijk te zijn, om te helpen, om geluk te brengen aan anderen. Wie wil hieraan meedoen? Wij willen meedoen. Ik wil geloven dat Gods geest ons zal helpen om goede en flinke mensen te worden, die vriendelijk zijn en iedereen helpen. Wie wil hiervoor zijn best doen? Wij willen meedoen. Jongens en meisjes, Jezus luistert altijd naar ons. Daarom mogen wij met al onze vragen naar hem toe gaan. Laten wij luisteren naar de vragen die de kinderen bezighouden. Ik steek een kaars aan voor alle mensen die het moeilijk hebben. Ik hoop dat al die mensen het gauw weer goed hebben. Laat ons samen bidden. Ik steek een kaarsje aan voor alle mensen en ook alle dieren op de hele wereld. Laat ons samen bidden. Ik steek een kaarsje aan voor alle mensen in Japan, waar een erge aardbeving was. Laat ons samen bidden. Ik steek een kaarsje aan voor alle zieke en arme mensen, omdat zij het heel erg hebben. Laat ons samen bidden. Langzaam. Ik steek een kaarsje aan voor alle mensen die dood zijn. Zij zijn niet hier, maar wij denken vandaag ook aan hen. Laat ons samen bidden. Ik steek een kaarsje aan voor me. Ik steek een kaarsje aan voor mijn familie, omdat ik van hen hou. Laat ons samen bidden. Ik steek een kaarsje aan voor alle mensen die hier in de kerk zijn, dat we het nog lang fijn mogen hebben. Laat ons samen bidden. Je ogen maar, zie wat ik zie. Ik weet hoe mooi je bent, jij weet dat zelf nog niet. Het komt allemaal goed, wacht nou maar af wat de tijd met je doet. Het is nu nog te vroeg, alles wat groot is,
begon ooit klein. Je hoeft niet meteen een blinde te zijn. Weet dat de tijd je zal helpen, geloof nou gewoon wat ik zei. Al lijken je kleurrijke vleugels voor eeuwig gevangen, toch op een dag vlieg je weg, hoog in de lucht. Zul je de wereld heel anders gaan zien, voel je de rust. Zul je genieten, ook als het maar even is, adem het in. Als je haar vindt, voel je bij iedere slag die je maakt dat je leeft. Als je geduldig bent, gebeurt het misschien. Als je genieten wilt, wil het dan niet te snel. Het komt allemaal goed. Wacht nou maar af wat de tijd met je doet. Het is nu nog te vroeg. Alles wat groot is, begon ooit klein. Je hoeft niet meteen een vlinder te zijn. Bij de vijver met vissen zit een vlinder op een bloem. Wat veel schitterende kleren. Hoe zou die vlinder dat toch doen? Het meisje komt een stapje dichterbij. Ze wil de vlinder in haar hand, maar daar gaat hij. Bij het hekje, ver over het wijde land. Mensen, vrienden, kinderen, vandaag is het feest. En als het feest is, maken wij ook de tafel mooi. Samen gaan wij nu de tafel klaarmaken voor het feest van Jezus. Licht.
een vlammetje van vreugde op ieders gezicht. Alle kaarsen branden voor groot en klein, zodat iedereen kan zien hoe blij we nu wel niet zijn. Waarvoor zijn die bloemen, dat vrolijke groen? Komt er een feestje? Is er hier soms wat te doen? Alle bloemen zijn er voor groot en klein, omdat het op een feest heel mooi moet zijn. Waarvoor is die vlinder met die mooie kleuren? Hier moet wel iets heel belangrijks gebeuren. Die vlinder, dat zijn wij, want Jezus geeft ons vleugels, groot en klein, omdat wij zijn dikke vrienden zijn. Waarvoor is dat eten, dat heerlijke brood en die wijn? Kan er hier soms iemand met honger zijn? Dat eten, dat is er heel groot en klein, om samen met Jezus eten te zijn. Lieve grote mensen allemaal, de tafel is klaar. De maaltijd van Jezus kan beginnen. Wij mogen nu ook meedoen. Samen met u allemaal, dat vinden wij heel erg fijn. Vader in de hemel, ons leven staat in het teken van het onderweg zijn. Wij zeggen u in dit uur woorden van dank, omdat wij geloven dat u ons begeleidt, dat u ons bij de hand houdt. Wij danken u voor al het mooie en groen om ons heen, ouders om lief te hebben, kinderen om van te houden, en klasgenoten om samen mee op te trekken. Vlinders in de mooiste kleuren, bloemen vol geuren, maan, zon en sterren in de lucht. Wij danken u voor al dit moois. Ga veel snel slaan, dan verrik ik dik. Jezus zegt, kom, schuif me aan en neem ten eet, want dit ben ik. Kleine restjes te eten en leg hierbij zonder dat wij het weten. Proost aan het worden in onze mond. Al zijn ons schepjes o zo klein, toch zijn we heel apart. Al is elke dag niet even fijn, toch zit het goede in ons hart. Vlinders vliegen door de lucht, fladderen vrij en onbezonnen, zijn voor niemand op de vlucht en zijn toch ook zo klein begonnen. God, laat deze kinderen opgroeien tot fijne volwassenen. Mogen zij veel betekenen voor anderen. Geef ons de kracht om hen te blijven steunen, door dik en door dun. Help ons om een voorbeeld voor hen te zijn. Een voorbeeld van verdraagzaamheid, warmte en goedheid.
En zie dan hier het heilig brood waarin Jezus zich aan ons wil geven. Heer, ik ben niet waardig dat gij tot mij komt, maar spreek slechts één woord en ik zal gezond worden. Vanochtend weer dat welbekend geluid. Het maakte mij zelfs wakker, dat vrolijke gefluit. Wat lekker zo, maar ik moet eruit. Het was al lang geleden, ik herkende het op slag. Ik wist ineens, het wordt weer eens een wonder mooie dag. Dus ik snel naar beneden, beschuit met hakelslag. En dan vlug naar buiten met een lach. Met de wolken mee volg ik vogels op een vlucht. Maakt me echt niet uit waarheen ik ga. Lentegevoel aan een vleugje zomer in de lucht. Ik ga de minder wachten. Vliegen over bergen naar een hemelsblauwe zee. En wil je daar gaan varen, dan gun ik het je graag. Zeg het maar, alles kan vandaag. Met de wolken mee volg ik vogels op een vlucht. Maakt me echt niet uit waarheen ik ga. Lentegevoel en een vluchtje zomer in de lucht. Ik ga ik soms de late tijd niet thuis om mij te gaan. Het is gedaan, laat me gaan. Dus laat ik nu de winter en de regen achter mij. Ik voel me blij, ik voel me vrij. Met de wolken mee volg ik vogels op een vlucht. Maakt me echt niet uit waarheen ik. Ik ga de vlinders
vragen. Deze dag nog het allermeest. Lieve Heer, we willen u vragen. Maak de wereld tot één feest. Dank aan allen voor deze mooie mes. Ik had het echt niet graag gemist. Dank aan alle lieve mensen voor de versiering en de bloemenpracht. Voor cadeautjes en leuke wensen. En de liedjes hard en zacht. Als ik het dan even zeggen mag. Morgen, dan denk ik, het was een prachtige dag. Dank je wel voor mijn communie hier. Er kwamen mensen van hier en daar. We kwamen hier dicht bij elkaar. We gaan nu samen naar huis en vieren feest. En ik geniet daarvan het allermeest. Na zo'n mooie mis, jullie eerste communiemis in onze kerk, vraag ik alle mensen hier in de kerk om jullie nu al te feliciteren door heel hard te klappen. We zijn trots op jullie allemaal. Ga nu verder op weg met Jezus. Jullie grootste vriend voor heel je leven. Onthoud het goed. Hij is er altijd voor jullie. Voor ons allemaal. Proficiat. Nu vraag ik aan jullie communicantjes. Bedankt allen die jullie op deze grote dag hebben voorbereid. En zing met mij mee, zo hard als jullie kunnen. Lang zullen ze leven. Lang zullen ze leven. Lang zullen ze leven. En gaan wij dan van hier met de hulp en de zegen van de almachtige en barmhartige God, van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Amen. En ik denk dat iemand van de ouders nu ook nog een woordje wil uitspreken. Beste mensen, we zijn bijna aan het einde van deze mooie dienst gekomen. En voordat iedereen met zijn of haar familie feest gaat vieren, wil ik graag van de gelegenheid gebruik maken om de volgende personen nog extra te bedanken voor hun inzet. Uiteraard de kinderen die zoveel hebben geoefend en op school bezig zijn geweest met het thema fladderen als een vlinder en op die manier de boodschap van de eerste heilige communie hebben geleerd. De fanfare en de dirigent die deze dienst weer zo mooi hebben opgeluisterd en ons hebben gehaald vanaf de school. Het kinderkoor en hun dirigent voor de muzikale ondersteuning en ook de ouders Mieke en Sharon. Alle ouders die in de diverse werkgroepjes hebben deelgenomen. Onder andere de mensen die de boekjes hebben gemaakt. Alle ouders die de uitstapjes hebben meegeorganiseerd. Het oefenen in de kerk. De fotograaf en video hebben geregeld. De versieringen hebben gemaakt en aangebracht. Overigens kunt u straks bij het verlaten van de kerk achter uit de schalen een vlinder meenemen. En in de vlinder, in het lijfje opgerold, zit een wensje wat de kinderen bedacht hebben. En we vonden wel een mooi symbool om dat mee naar huis mee te nemen. En op die manier nog te kunnen terugdenken aan deze dag en aan deze dienst. En dank ook aan alle ouders die achter de schermen hebben meegeholpen, op welke manier dan ook. U, de mensen vandaag hier in de kerk, die hebben meegeluisterd en hebben meegevierd. Meneer Pastoor en meneer Rim, die deze viering tot een viering maakten, waar we alle later nog met veel plezier aan zullen terugdenken. Yang Lee, mag ik jou vragen om naar voren te komen en een cadeau te geven aan meneer Pastoor.
En Stef, wil jij ook een cadeau geven aan meneer Rim? En tenslotte de leerkrachten van de basisschool, die alweer een mooie klas naar deze belangrijke stap in het leven van deze kinderen hebben begeleid. Jorn, ik wil je vragen om het cadeautje te geven aan meester Arno. Florence, wil jij het geven aan juffrouw Sally? De kinderen zullen de dienst afsluiten met een swingend lied getiteld De Vlinderrok. Wat mij betreft mogen jullie beginnen. Dankjewel.